klein we zijn? Neem een wereldkaart of een globe. Als een mug op Nederland gaat zitten, zijn we niet meer te zien. Hoe kan zo'n land, zo'n mondiaal vlekje, soms zo reusachtig lijken? Wat is het geheim van Nederland, sportland? Dat ik ooit Olympisch kampioen ging worden, weet je, daar heb je, als je geluk hebt in je carrière, 3 kansen. Ik denk dat ik om 11, 12 altijd heb gedacht van, ooit wil ik wereldkampioen. Omdat je daar heel je leven van droomt, is het meer als het gebeurt van wat nu. Het gaat om vuur. Het vuur dat bijna 100 jaar geleden voor het eerst brandde, hier bij ons nota bene, en dat nooit is gedoofd. Het gaat om alles uit jezelf halen, alle wegen bewandelen, alle onzekerheden uitgummen, alle twijfel overwinnen, alles doen wat in je mogelijkheden ligt. Pas dan kan het talent dat in je ligt te smeulen ontbranden. Pas als de basiselementen er zijn, kan iets opvlammen. Pas als het in jezelf brandt, kun je anderen aansteken. En pas als je anderen kunt aansteken, kun je een stadion, een land, een wereld in lichte lagen zetten. Het gaat erom dat het blijft branden en om wat daarvoor nodig is. Brandstof, zuurstof, hitte, vuur. Ooit, jaren geleden, reden in een van die eindeloze zomerse toerritten een paar tamelijk onbekende renners voorop. Commentator Herbert Dijkstra begon direct met het wegen van de kansen van de verschillende coureurs, maar collega Maarten Ducrot onderbrak hem. Sst, Herbert, kijk. Dit is een kopgroep vol verhalen. Een sportprestatie op zich is niet veel. Het betekent slechts iets binnen de microwereld van die sport zelf. Daarbuiten is het niet meer dan een statistiek. Een golfje in de zee van nieuws. Nederland wint met 17-15. Nederland wordt Olympisch kampioen. Pas als aan een prestatie een verhaal kleeft, gaat een medaille glanzen. Je hebt achtergrond nodig om de voorgrond goed te kunnen zien. Neem Niek Kimmer. Hij had een verhaal. Hij was de jongen die op een official botste en daarna toch nog goud won. Hij had zich opgericht, was obstakels tegengekomen en won toch. Hij was de jongen die precies had waargemaakt waar hij als kleine jongen van droomde. Hij had de hoofdrol in zijn eigen feel-good story, inclusief eindgoed al goed. Maar het jongetje Niek had nooit verder gedroomd. Nooit gedacht wat er na eindgoed al goed zou gebeuren. Zich nooit gerealiseerd dat een film stopt bij de aftiteling, maar het leven niet. Hij was het. Hij was precies wie hij altijd had willen worden. En nu? Wat nu? Er was dat verhaal van die jongen en die official. En dat verhaal is verteld, voltooid. En nu is er een nieuw verhaal. Het verhaal van iemand die heeft gezien wat er voorbij zijn grootste droom lag. En die op zoek moest naar nieuwe vonken, naar nieuw vuur. Dat verhaal wordt verteld om nieuwe Nieks te inspireren. En om de oude Niek aan te vuren zijn dromen in te richten naar de werkelijkheid. In plaats van andersom. Mijn naam is Pieter van der Hoogband en in een ver verleden was ik zwemmer. En daar heb ik 7 medailles mee gewonnen op de Olympische Spelen. 3 keer goud, 2 keer zilver en 2 keer brons. Tegenwoordig mag ik chef de mission zijn van de Olympische ploeg. Ik heb dat in Tokio mogen doen en nu dadelijk ook weer in Parijs. Een hele eervolle baan. En ik probeer daar steeds de juiste balans te vinden tussen presteren en plezier. En mijn kennis als sporter en nu als chef weer toe te passen om de sporters te helpen, te ondersteunen en hun coaches natuurlijk, zodat zij kunnen pieken op het juiste moment. Als alle elementen aanwezig zijn om vuur te maken, dan ben je in staat om
niet alleen je omgeving, maar ook Nederland en zelfs de wereld in vuur en vlam te zetten. Oftewel pieken op het juiste moment. En wie anders dan Niek Kieman, onze Olympisch kampioen BMX, kan hierover meepraten. Als je alleen wint, er zijn zoveel sporten in de wereld. Het wordt pas interessant als je een verhaal hebt, maar je moet wel winnen. Ja, want als je zo'n mooi verhaal hebt, maar je wint nooit, dan onthoudt ook niemand. Dus... Als klein mannetje van 10 jaar heb ik de Olympische Spelen van Seoul op de voet gevolgd. Het was een bron van inspiratie. Hele mooie waardes heb ik toen destijds geleerd. En als papa van 4 kinderen pas ik nog steeds die waardes van destijds toe. Dus ik ben heel erg benieuwd van hoe maak je nu die impact? Gaat hier. Unieke beelden van Niek in Nederland. Heeft even geduurd. Ja, we zijn er. De persoon die 1 keer in het 4 jaar op BMX kijkt, als ze daar al kijken, dan is het Niek Kieman. Waarschijnlijk die jongen. Ja, waarschijnlijk die jongen die al tegen die official aanbotst en daarna goud. But Nick Kieman of the Netherlands from this moment on as Olympic champion. Uitgerekend de man die afgelopen maandag op een official knalde. Met een dikke knie, dagenlang niet kunnen trainen, de baan niet kunnen verkennen. Niek Kieman pakt goud. Dat is 1 dag uit mijn leven. En toevallig bots ik op een official. Nou, gelukkig kon ik er nog steeds mee fietsen. Was er met official ook niks aan de hand. Maar ik vind het grappig dat we het nu over hebben. Want weet je dat de Olympische Spelen weer aankomen. Want na de Spelen, ook overal waar ik kwam, begon het te open. Kieman has been so dominant throughout the rounds. Can he take this final? He's just got one more straight after this one. It'll be Kieman. Oh, we see a crash, but it will be Kieman of the Netherlands will come down, and it will be the Netherlands who take gold. Dit is even heel iets anders. Heel veel sporters na de Spelen nemen ze Olympische ring als toe. Heel mooi Olympische Spelen, het is 1 week van mijn leven. Ja, mooi dat ik hem win en ik wil hem heel graag. Ik ben heel blij dat ik hem heb gewonnen en ik zou heel graag nog een keer winnen. Maar het is en blijft 1 week van mijn leven. Dat ik op de official bots, is 1 dag van mijn leven. Ik hoop dat ik veel meer ben dan alleen die fietser die 1 week niet zo'n wedstrijd won. En ik denk hoe ik Tokio inging, was zo oké. Ook als ik de Olympische Spelen niet had gewonnen, had ik al een hele mooie BMX-carrière gehad. Eén wedstrijd definieert niet wie ik ben. Veel doen dan vandaag? Zit niet? Weet je veel vandaag? Al een langere inspanning. Ik kwam tot de conclusie, het moet sterker worden en het moet harder. Je moet sterker worden. Jij moet sterker worden? Oké. Nee, ik had heel januari long covid, dus heel januari niks gedaan. Toen was dat eindelijk goed. Toen schoot het in mijn rug. Dus Conclusie. ik schrik nog, of ik raak nog niet in de stress, maar de klok begint wel te tikken. En ik denk omdat ik er zo in stond dat ik ook kon winnen. Want ik denk, als je erin staat van deze wedstrijd moet ik winnen, alles heeft gefaald. Is het heel moeilijk om in de flow te komen en het beste uit jezelf te halen. Dus ergens is het wel een lastige balans. Want natuurlijk moet je het belangrijk vinden. Want anders ga je niet elke dag daarvoor trainen. Maar tegelijkertijd moet je ook een zekere vorm van scheid aan hebben. Dat je gewoon ontspannen aan de startrij kunt staan en gewoon vrij kunt racen. Want als je met de staart tussen je benen aan de start staat van oh god, als ik dit maar win, dan ga je nooit winnen. Van een stukje inspiratie van dat ik op de official bots gebaseerd dan goud won. In Rio viel ik. Toen had ik enkelbanden gescheurd en ik weet niet meer welk botje. Er is een botje in mijn voet gebroken.
Dat deed veel meer pijn dan mijn knie in Tokio. En daarmee werd ik 7e. Dus toen ik last had van mijn knie in Tokio, dacht ik, ja, weet je, het is niet ideaal. Maar het is nog steeds 10 keer beter dan wat ik in Rio had. Helaas was dat best een spectaculaire valpartij. Mijn fiets was gebroken, 2 stukken fiets liep ik over de finish. Toen dacht ik, als ik nu een medaille haal, dat is wel een mooi verhaal. Dus toen was ik daar misschien meer mee bezig en dat ik niet per se, misschien niet zo goed fietsen als dat ik zou kunnen. Dus toen ik in Tokio in een soort gelijke situatie zat, weer geblesseerd. De MRI gemaakt, lijkt een scheurtje in mijn knieschijf. Zit je dan om te spelen met 1 doel om een Olympische finale te rijden. Weten dat je fysiek dit keer wel in goede doen bent. Omdat ik in Rio natuurlijk ook was gevallen. Ja, het is wel zuur dat ik dit dan nu heb, waar ik eigenlijk vrij weinig aan kon doen. Dacht ik, ik moet nu niet denken van, als ik nu win, heb ik een mooi verhaal. Nee. Ik denk gewoon niet meer aan die valpartij. Ik moet gewoon de wedstrijd rijden. Of ik nou beste vorm ben van mijn leven, of gedoseerd, maakt het bal uit. Ik wil nog steeds exact hetzelfde doen. Ik kan wel heel veel medelijden met mezelf gaan hebben, maar daar ga ik niet harder van fietsen. So Kimmer, the 2014 Youth Olympic Champion, 7 years later, he is the overall senior men's Olympic champion. Not often do you see child prodigies necessarily kick on, but look at this. Ik denk dat ik 7 of 8 was. Stel, een paar The Secret gekeken. Kun je, heb je ooit gezien? Nee. Alles wat je wil kun je bereiken. Dat is een beetje... Dus mijn pa had die gezien, die was helemaal geïnspireerd. Dus die dacht, je moet doelen opschrijven. Dus er was bij een regionale wedstrijd altijd 1 jongen waar ik nooit van kon winnen. Dus hij zei, Nick, doe je ogen dicht. En in de volgende wedstrijd voel even gewoon hoe je over de finish komt als eerste. En ik voelde helemaal kipvel en gewoon, ik voelde het echt. De dag erna won ik. Dus toen natuurlijk... Dus ik belde mijn pa op. Ik zei, pa, het werkte. Dus mijn pa natuurlijk heel kippenvel. Dus ook daarna was hij helemaal... toen moest doelen opschrijven. Ze zeggen vaak van, je moet al het gevoel hebben dat je iets hebt voordat je het behaalt. Dat is een beetje de theorie. Ja, ik visualiseer. Dus ik denk dat ik gewoon... Zonder dat ik daar enigszins bewust mee bezig was. Dat ik van kind af aan had ik al 100 keer, 1000 keer een Olympische finale gekregen voordat ik daar was. Als je even hiervoor gaat staan en zegt... Nee? De eerste keer toen ze dat ophingen, toen dacht ik wel van, dat is wel leuk. Maar op een gegeven moment als je dat elk jaar... Op een gegeven moment is het gewoon interieur, dan zie je het niet meer. Op het begin kwam hij eens binnen, gaf hij een knibbel en zichzelf ging hij trainen. Vroeger. Ik teer nog op succes van vroeger. Zeg maar, als ik win, daar word ik heel lui van. Zeg maar, de dag erna denk ik... Ik ben vaak, als ik een slechte wedstrijd heb, ben ik de dag erna gelukkiger dan als ik de wedstrijd win. Alsof je gewoon gewoon zo'n dopamine boost, als je hebt gewonnen, dat je de dag erna dan gewoon even zo'n dip hebt. Weten dat je beter kunt. En als het slecht gaat, dan word ik de volgende dag wakker en denk ik van, ik ga weer trainen, ik moet harder. Maar dan word je gemotiveerd om juist dan beter te doen. Ja. Ook na de Spelen was ik echt niet per se gelukkig of zo. Misschien een week. Tot 3 uur 's nachts was ik met mensen aan het appen in Tokio. En toen werd ik om 5 uur wakker. Dus ik naar de wc en ik ben Olympisch kampioen. Dus toen was ik wel 3 dagen. Gewoon ondergeef de camera's, loopt hij. Ja, dat verhaal heb je al 4 keer verteld aan mij, maar je moet het even tegen de mensen thuis vertellen. Van Mexico. Oh, van Mexico? Met Jeffrey. Nou, ik ging met Jeffrey, onze baanwielrenner, naar Mexico en het zat naast een BMX-baan. Toen kwamen de kindjes naar me toe en hij dacht, leuk, BMX-kindjes, ik heb fans. En die vroegen, are you Nicky, man? No. Do you know Nicky, man? Yes, I know Nicky. Ja, het is gewoon lullig voor hem, maar leuk voor jou. Ja, nou mooi. Oh, vergeet op rek te drukken. Serieus? Nee. Ja, maakt mij niet uit. Jouw video? Ja, klopt. Een van de mooiste Olympische slogans ever is Inspire a Generation. Het inspireren van een generatie. En onze unieke, talentvolle lichting sporters die dadelijk namens Nederland actief zullen zijn in Parijs. Zij kunnen ook weer een nieuwe generatie inspireren met hun gedrag op het veld, maar ook zeker
daarbuiten. Ik heb het zelf mogen ervaren hoe het was als klein kind om geïnspireerd te raken door unieke generaties sporters. En zo ook Niek Kieman, die als klein mannetje droomde van het succes wat hij nu heeft. Je zit me gewoon uit te lachen, hè? BMX is pas in 2008 Olympisch geworden. Dus daarvoor keek ik wel altijd naar Olympische Spelen. En daar was ik gewoon nieuwsgierig van, zou ik dat ook kunnen? Zou ik zo'n topsporter kunnen? En zou ik in iets de beste van de wereld kunnen? Daar was ik gewoon nieuwsgierig naar. Zeg maar, ik begon toen ik met fietsen toen ik 7 was. Dus toen na 2 jaar, toen ik ook voor het eerst een beetje iets meer nationale wedstrijden ging doen op mijn leeftijd. Ja. Ik dacht van, kijk, dit vind ik vet. En deze sport wordt Olympisch, ja, dit wil ik gaan doen. Ja. Toen het vuurtje wel gaan branden, ja. En dat vuurtje is, moet ik even rekenen, 16 jaar lang geen daggedoofdfeest. Foutje. Ik was 9, de vroeg juffrouw op de basisschool voor mij: Niek, wat wil je later worden als je groot bent? Ik zeg, ik wil professional BMX worden. Toen zei ze van, dat kan toch niet, dat is toch geen werk? En er zijn maar heel weinig mensen die dat kunnen. Toen dacht ik, is goed, juffrouw. Ik weet niet, ik ben denk ik altijd wel gigantisch eigenwijs geweest. Dat maakte mij niet uit hoe oud iemand was. Of ik 9 of 10 was. En ik dacht van, oké, jij denkt dat het niet kan, ik denk het. En misschien ben ik ze achteraf alleen maar dankbaar, want ze hebben wel een vuurtje laten branden. Ja, mooi. Ik heb hem erop staan. Nou, Niek, nog één. Laatste zit, best is eraf. Ja, nu een weekje trainen, dan uitrusten en dan 6 of 7 weken in Amerika. Ik voel me wel heel belangrijk zo. Ik droomde echt van kind aan als ik naar bed ging en dan ging ik slapen en dan keek ik gewoon naar de laatste wereldbeker of de WK en dan hoorde ik de omroepers. En dan gewoon in mijn ogen droomde ik gewoon dat ik dan tegen hun aan de race was of dat ik een actie maakte. Justin, mijn broertje, die kan best redelijk omroepen. Dus dan, als wij vroeger ruzie hadden en je bent broers, dus niemand zegt sorry. Dus gewoon 3 uur later gaat het leven gewoon verder en doen we net of niks gebeurd is. Maar Justin, daar hebben we het nooit over gehad. Maar ik denk dat Justin's manier om het goed te maken was gewoon, dan ging hij gewoon omroepen. En dan, dus moet je voorstellen, ik denk, we zijn hier denk 13, 14. We hadden net ruzie gehad en 3 uur later hoor ik vanuit de kamer naast me. Hoor ik Justin omroepen van oh, Sam Willoughby, Mary Strombergs, oh, there comes Niek Kieman. Dus dat. Hij voelde die droom voor jou ook. Ja, sowieso.
Why are you a fan of Nick? Because he got World 1 and then I decided to go with his number. He's very fast. Do you want to be like him? Yeah. Thank you. I have the jersey from the orange one? Yeah, the orange one from the Netherlands, and I have the plate from you Nick have the same number? Yeah, from Bolivia. I use matching it because he loves Nick. Yeah. And why do you love Nick so much? Because I like how he races. He's really good, and one day I want to be like him. Thank you. Congrats with that baby on the way. Thank you very much. Please, thank you. Go. You gotta go. You gotta leave. Sorry, you gotta clear out. You gotta clear out. En toen ik klein was, ja, dan keek je gewoon op tegen de beste rijders van je club op dat moment. En dan kijk je schaatsen en dan enigszins bij ons uit de buurt, zoals een Elder Mars of Mark Tuitert. Dat je soms wel met de auto door het dorp heen komt van waar we vandaan komen. En denk je van ja, als hun het kunnen, dan misschien ga ik dan ook wel. Door de Olympische Spelen van Seoul in 1988, ja, zo oud ben ik nu eenmaal, ben ik als 10-jarig ventje enorm geïnspireerd. En de held van dat toernooi was Matt Biondi. En Matt Biondi had ook het wereldrecord in handen, 48-42, ongekend snel. En dat record werd verbeterd door de Russian Rocket Alexander Popov. Dus Alexander Popov, dat werd mijn nieuwe bron van inspiratie. En ik vond het waanzinnig om als 18-jarige tegen hem te mogen racen in Atlanta. Toen werd ik 4e en 4 jaar later was eindelijk het moment daar dat ik de Russian Rocket op de Olympische Spelen kon verslaan. Dus als inspiratiebron werd het mijn grote tegenstander. Maar daardoor, als collega was hij ook nog steeds een bron van inspiratie. En ik denk dat Nick Kieman iets soortgelijks heeft meegemaakt. Hey, keep her coming, bro. Keep her coming. Solo la foto, la foto. Pero vean, please. ¿Qué tanto? Mami, ya. Me puse atrás y ya no le vi. Rápido para la foto. Yo te sigo. Ya, ahora sí me voy, ya no ves. I gotta go. En ik denk ook dat ik ooit Olympisch kampioen ging worden. Weet je, daar heb je, als je geluk hebt in je carrière, 3 kansen. Ik had in Rio eentje verknald, dus ik denk van oké, je hebt 1, misschien 2 kansen. Dus dat dat ging lukken, dat wist ik niet, maar ik denk wel een WK is elk jaar. Ook al had ik 0 redenen om dat te denken dat dat ging lukken. Ik denk dat ik om 11, 12 altijd heb gedacht van ooit word ik wereldkampioen. En waarom ik dit dacht, geen idee. Want ik kon op nationale wedstrijden vaak misschien net snel. Dus ik had 0 argument om dat te denken. Ja, ik dacht gewoon oké,
mits je gezond blijft, noem maar op. Maar stel op je 18e kun je meedoen bij de senioren. Tot je 28e ben je piek van je kunnen, heb ik 10 kansen. Ik denk, je schiet vast wel 1 keer raak. Eerste jaar bij de senioren was ik 19 en werd wereldkampioen. Ik werd wereldkampioen junior en daarna werd ik wereldkampioen senior. Het was eigenlijk bijna een droom. Dat zijn van die rondjes dat je voor het gevoel gaat alles in slow motion. En ja, dan kom je over de finish en dan zie je een broertje met tranen in je ogen, je ouders die omhelzen, een coach, teamgenoten, ja, iedereen in een groot gekhuis. Omdat je daar heel je leven van droomt, is het meer als dat gebeurt, is het een beetje meer van wat nu. Ik denk dat ik op alle punten nog wel kan verbeteren. Dus ja, ik weet niet hoe ver ik nog kan groeien, maar ik ga ervan uit dat ik de komende jaren nog wel kan doorgroeien. Toen ik 9 jaar oud was, sloeg ik al een verjaardagsfeestje op. Ik dacht van ja, morgen heb ik een wedstrijd, dus kan niet laat naar bed. Mijn ouders zeiden, we willen met je het hele land doorrijden, maar je moet wel je best doen. Dus ik kan niet middernacht thuis komen en dan mijn moeder de volgende dag naar Limburg rijdt voor een wedstrijd. Dat gaan we niet doen. Dus mijn ouders waren gek genoeg om alles te doen, maar ik moest wel mijn best doen. Dus ja, vanaf mijn 9e is het gewoon exact wat ik wilde. En omdat ik denk op die leeftijd zo opkeek tegen mensen op de Olympische Spelen. Ik zag Mark Tuit het goud winnen in 2010. En toen dacht ik, ja, dat is vet, dat ben ik ook. Dus ik dacht gewoon, als dat ooit lukt, dan ben ik de rest van mijn leven gelukkig. Dat dacht ik. Ja. Sla nergens op als ik even terugdenk. Maar op dat moment geloofde ik dat. Ja. Ik dacht gewoon, als ik later ooit Olympisch kampioen word, of in ieder geval zo goed ben in mijn sport, dan lees je op een roze wolk, ben je de rest van je leven gelukkig. Van ik plaatste die mensen zo op een voetstuk, maar daardoor had ik wel gewoon elke dag motivatie. Dan denk ik van, ik kan nu wel afzien, ooit betaalt zich het wel uit. Maar dan lukt het en dan is het meer van, ja, wat nu? Ik ben nog steeds exact hetzelfde, ik moet nog steeds mijn veten strikken, ik moet nog steeds mijn tanden poetsen, mijn kop afvegen. Ik ben nog steeds exact hetzelfde jongen, alleen ik heb toevallig nu een wereldtitel voor Olympisch goud. Ja, dan moet je met die fiets Dat was voor mij wel een schok. Toen ik in 2015 wereldkampioen werd. En ik eigenlijk had wat ik altijd droomd had. Dat ik ook 2 jaar lang echt geen deuk in een pakje boter heb gefietst. Het vlammetje was gewoon een beetje gedoofd. Ik had gewoon altijd een gigantisch vuur wat van binnen brandde, wat gewoon niet gedoofd kon worden. En toen was dat vuur was in één keer een klein vlammetje. En toen, op een gegeven moment dan, na de wereldtitel komt er een Olympische Spelen als doel. Maar ja, toen vond ik goud op de Olympische Spelen en toen viel ik eigenlijk in precies dezelfde valkuil op. Ook goedemorgen. Nee, dit is kut. Nu zien ze de echte Niek. Dan kan ik mijn imago niet hoog houden. Ja, daar gaan de sponsoren. Ja, ik had nog zo gezegd, filmen pas na 12 uur. Vaak heb je een beeld van topsporters dat ze zichzelf heel goed vinden of zo. Maar ik heb bijna het gevoel dat hoe meer je wint, hoe minder dat is. Zeg maar, als ik dan terugkijk naar toen ik misschien 15 was en ik wat nationale wedstrijden won, dan voel je jezelf op die leeftijd best wel man. Maar dan win je het hoogste wat er te winnen is in je sport. En dan denk je van ja, ik denk als je een beetje die subtopper bent, dan kijk je op tegen de toppers. Denk je oké, die zijn zware man en ik ben bijna datzelfde, dus ik ben ook de man. Alleen als je op een gegeven moment bovenaan de ladder staat, dan besef je van ik ben gewoon nog exact hetzelfde wat ik altijd was. Dus als je heel wat pad bewandelt, is het
best apart als je op een gegeven moment op dat punt komt. Ja. Want je gaat in één keer alles in een heel ander perspectief zien. Ik ga mijn nieuwe fiets fine-tune afstellen. Sommige wedstrijden denk ik echt, dit is echt leuk. Maar ja, als je wakker wordt op de dag voor de Olympische Spelen, als iemand er zegt dat hij het echt leuk vindt, dan ligt hij. Je weet, er is geen plek op de wereld waar je liever bent dan op dat moment. Maar toch is het ook gewoon kut. Ja, uiteindelijk weet je, dat is het moment waar je naartoe traint. Maar om te zeggen dat nou zo'n wedstrijddag, als je zenuwachtig bent, dat het echt leuk is, nee. Maar toch denk ik, als ik terugdenk, dan was ik vroeger op de basisschool hadden we een sportdag. En aan het eind van de sportdag moest je een rondje op het voetbalveld rennen. Met volgens mij alle scholen uit het dorp en de omliggende dorpen. Maar toch hoe ik dat beleefde is precies hetzelfde als ik de Olympische Spelen beleef. Alleen is de schaal gewoon anders. Alleen op dat moment voelde dat groot als je 10 bent. And for the Netherlands, your Olympic champion, Nick Kima. Net zijn WK. Nog steeds merk ik aan alles van het is een WK. Maar ik ben wel rustiger dan toen mijn eerste WK reed. Ergens wen je eraan, maar toch is een WK op Olympische Spelen is toch altijd wel extra dan elke andere wedstrijd. Ja, ik fiets nu, want ik ben helemaal klaar. Als ik een WK BMX win, voor mijn voorzet voor mezelf. Als ik moet kiezen, vind ik liever de Olympische Spelen dan de WK. Maar qua het geluk wat het me brengt, ben ik misschien net zo liever de WK te spelen. Oh, jij gaat er niet weg nou. Good job. All the secrets are here. Het is gewoon weer, dat vind ik vet. Dat is met de mensen die dicht bij me staan, die zijn hier aanwezig bij de WK. Dat is gewoon de cirkel waarmee ik het zou vieren. Wat voel je vandaag? Goed. Wat de verwachtingen zijn? Ja, voor niet. Voor ons niet. Ja, dat kan alle kanten op. Als hij zichzelf goed voelt, dan kan hij zomaar het podium rijden. Als hij niet herstelt, dan is het snel klaar vandaag. Stilte voor de storm. Nou, echt Of hoor. dat letterlijk of figuurlijk is, gaan we zien de komende 3 uur. Welke storm? Welke storm het wordt? Uiteindelijk, als ik de Olympische Spelen zou winnen, zou ik het nog steeds met exact dezelfde mensen vieren. Alleen komt er dan gewoon heel veel poespas omheen bij kijken. Ik merkte wel dat toen ik de Spelen won, dan is dat meer bijna iets van dat je aan je familie iets teruggeeft, aan je ouders of je opa en oma. Dat mijn opa en oma brief in de briefbus kregen of mensen die langsliepen toen opa aan de tuin aan het werk was met de gefeliciteerd hè. Dus ja, dus dat bedoel ik meer met, dus het is wel heel mooi dat ik dat andere mensen daarmee iets terug kan geven. Maar ja, dat zijn natuurlijk de dingen, dat hoor ik achteraf en dat vind ik heel mooi, maar dat voel je zelf niet precies. Dus vaak als je veel wint, dan vergeet je bijna hoeveel werk het heeft gekost om op dat niveau te komen. Zoals in de Olympische Spelen, ondanks dat ik de official botste. In aanloop daarnaartoe was gewoon de beste vorm die ik ooit gehad heb. Ik reed in trainingen gewoon aan de lopende band zo gigantisch hard, dat je denkt van oké, dit is heel... Het is niet logisch dat ik win, maar
Dat lag gewoon de lijn per verwachting. Dus dan denk je dat het heel vanzelfsprekend is. Want ja, iedereen denkt van oké, je wint de Olympische Spelen. Dan doe je 5 weken, 6 weken voor de Olympische voorbereiding. Maar je doet al vorig jaar, want het seizoen was afgelopen in oktober. Daar op vakantie gingen we krachtschoenen mee. Dus je voorbereiding begint dan al. En dan probeer je eigenlijk gewoon een motor te bouwen. Of zeg maar, je probeert dan gewoon een motor te bouwen. In de laatste weken ben je gewoon de versnelling aan het fine-tunen. En als je de versnelling aan het fine-tunen bent, denk je, dit is mooi, gewoon een beetje iets met dit, iets met zo. Maar dan vergeet je eigenlijk dat er al 10 maanden werk vanaf ging. En voor die 10 maanden zit er al 20 jaar vanaf dat ik al fiets. Dus ik denk als je veel wint, vergeet je soms hoe moeilijk het is. Helemaal omdat je overal bij je komt, word je helemaal opgehengeld. En dat je van, Nick, wat fantastisch, dit en... Dat je op een gegeven moment gewoon bijna in die verhalen gaat geloven. Dus dan is het soms wel goed om even een reality check te krijgen. Ik heb aan 4 Olympische Spelen mogen deelnemen. En dan word je wat ouder, dan heb je wat meer ervaring. En die laatste Olympische Spelen vond ik het heel erg leuk. Het was een soort van drive. Was het om met mijn coach en met mijn collega's iets achter te laten. Zodat wij als Nederland, we zullen altijd goed zijn in zwemmen. Grote sterke mensen, affiniteit met het water. Om iets achter te laten zodat de generaties na ons daardoor op een hoog niveau die sport konden beoefenen. Dus mijn legacy, iets achterlaten, dat was een enorme drive. Zo is Nick Kieman natuurlijk veel meer dan die unieke sportman die op een official knalde en daarna Olympisch goud won. Dat is maar een fragment van zijn hele carrière, van een fragment van zijn hele loopbaan, maar een fragment van wie hij is. Want Nick Kieman is veel meer dan alleen een medaille. Voor mijn gevoel ben ik in de afgelopen 3 jaar 10 jaar ouder geworden. Gewoon, dan win je de Olympische Spelen. Dan krijg je allemaal aandacht en overal waar je komt van, Nick, ben je geweldig. Nou, dan ga je fietsen. Dan denk je van, oké, ik heb eigenlijk alles wat ik ooit heb gewonnen in de sport nu gewonnen. Wat ga ik nu doen? Wil ik dit nog wel? Op een gegeven moment verlies je gewoon een beetje de honger. En ik denk dat de afgelopen 3 jaar meer dan fysiek eigenlijk gewoon dat de uitdaging was van hoe vind ik dat vlammetje weer terug. De Olympisch kampioen Nick Kieman in de vorm van zijn leven. En zijn leven ziet er zo anders uit dan 3 jaar geleden. 3 jaar geleden was er de vlucht naar Zwitserland. Zoektocht naar iets anders, trainde daar. Het was de ultieme opmaat naar Olympisch goud. En nu woont hij deels in Californië. Dat is een Amerikaanse vriendin. Hij wordt ook vader later dit jaar. Hij doet alles zelf. Of ja, het was eigenlijk een heel zielig klein vlammetje. Maar we maken dat vlammetje weer gewoon een groot kampvuur die gewoon gigantisch graag wil BMX en wedstrijd wil winnen. Kieman met een geweldige start. Komt hij goed naar binnen. Daar zit Beerman. Hij is ze allemaal voorbij, zeg. Kieman is ze allemaal voorbij. Oh, en houdt hij dan de eerste bocht. En dan heeft hij alleen Jochis Daudet. Is de gang er een beetje uit. Kieman achter Daudet. Het zilver is voor Kieman. Maar Kieman laat zien dat hij er weer staat. En ik denk dat dat de grote uitdaging was. En toen dat er was, als je iets echt graag wil, hoef ik mezelf niet te motiveren. Dan hoef ik niet tegen mezelf te zeggen van oké, Nick, let op je voeding, let op je slaap. Je wil dan zelf niks liever dan hard fietsen. Dus dan wil je daar alles voor doen. Second is the same as fucking first round. I know it's good, but it doesn't count. Ik denk dat door de jaren heen de motivatie ook verandert.
waar ik toen ik jonger was de illusie had van oké, als ik die wedstrijd win, als ik dat niveau ooit haal, ben ik de rest van mijn leven gelukkig. Dus was dat mijn motivatie. Dan op een gegeven moment wil je laten zien dat je geen eendagsverlier bent. Dus is dat je motivatie. Ja. En dan kom je op een punt dat je denkt, oké, nu heb ik in principe alles wat ik ooit wil gewonnen. En dan is het eigenlijk als je weer vooraf aan begint. Ik kon niet meer. Tweede bal. Goed toch? Hierin heb je bewijs. Toch wel fijn dat mama altijd mee is. Ik hoef mezelf voor niemand nog te bewijzen. Ik wil het gewoon omdat ik diep van binnen dat een kleine jongetje van 7 ben die gewoon fietsen heel mooi vindt. Die met zijn broertje op de boerderij gewoon wil fietsen. Ik heb hem erop staan. En ik denk uiteindelijk is dat gewoon het allerbelangrijkste. En welke wedstrijd ik daarmee win is mooi meegenomen. Ja. Al haal je alle resultaten weg. Nick Kimmer! Als hij zegt van Nick, je mag nooit meer een wedstrijd fietsen. Of je wint nooit meer een wedstrijd. Dan zou ik overmorgen met mijn broertje ergens gaan fietsen. Here we go! Ik moet Justin wel de meeste credits geven. Maar dat is toch mooi man, weet je, met een paar maten gewoon hard aan het werk. Ik denk ook dat dit echt best wel goed is voor je skills. Dus ik denk van dan kom je gewoon weer terug met van waarom ben je dit spelletje ooit begonnen. Dus als je het zo uitlegt, dan denk je het is heel simpel. Maar het kostte me 2,5 jaar om tot dat inzicht te komen. Nee, ik snap het. Nee, dat snap ik. Ik heb die van mij ook. Weet je, dat is ook jammer. Ja. Maar ja, ook mensen die ik zat er iets verder vanaf. Ja, ik baal dat ik er zo dichtbij zat, dat is kut. Ja, je zat er inderdaad heel dichtbij. Ja. Het is gewoon telkens als ik iets behaald heb, dan denk ik van oké, mooi, wat nu? Ja. En dat heb ik echt elke keer. Maar ik weet ook, als ik moet ook zo'n doel stellen. Want als ik zo'n doel niet heb, word ik echt diep ongelukkig. Ik moet gewoon iets hebben waarvoor ik 's ochtends uit mijn nest kom. Ik had daar vorige week met mijn vriendin over. Ik denk dat ik de dag na een wedstrijd gelukkiger ben als ik niet win dan wanneer ik wel. Want op het moment dat ik win, dan denk ik oké. Of als ik een doel behaal, dan denk ik van oké, heel mooi, maar wat nu? Op het moment dat ik het doel niet haal, dat is heel mooi, want dan blijft op die stip op de horizon staan. Niet klaar mee. Ja, maar gewoon dat je in een WK-finale komt, dat is al moeilijk. En dan heb je ook nog zo'n start en zo'n eerste stuk en dan win je niet. Nou ja, met hoe ik me afgelopen week voelde, toen de tweede eerste bocht uitkwam, wist ik wel, dit gaan we niet meer winnen. Want jongen, elk stuk liep die 2 meter verder uit, joh. Ik was alle energie die ik had, tot in de eerste bocht gestapt. Toen was het op. Pijpie was al leeg toen de trap opliep voor de finale. Ik weet niet waar het eerste stuk nog vandaan kwam. Maar ook ik heb gekotst naar de finale, hè. Ik lag op de grond, zo, ik ben helemaal kapot. Helaas, onze grote sportheld Nick Kieman reist niet af naar Parijs. Dat doet mij persoonlijk heel veel, heel erg verdrietig. Maar ook hierin laat Nick Kieman zien wat voor een ongelooflijke bijzondere sportman hij is. Hij heeft dat opgepakt, hij legt dat op een bepaalde plek neer, hij leert daar ook weer van. Dus wij wensen Nick heel veel succes en heel veel sterkte en wetenschap in zijn herstel. Goed met jou? Nu weet ik wel, toen jij appte de laatste keer, dat ik zei dat ik niet fit was. Ik weet wel de oorzaak nu. Ja, dat was dat dus, ja. De WK ging op zich goed. Ja. Ik voelde me niet super. Ik had het gevoel dat ik wat ziekjes aan het worden was. Ja, uiteindelijk op een of andere manier daar een zilveren medaille weten uit te persen. Toen was ik in Nederland. Toen ging ik me nog steeds niet beter voelen. Vanuit Team NL bij de cardioloog terecht. Ja. Een paar scans gedaan en ja, zei de dokter vrij snel dat ik niet meer moest trainen en moest rusten. Nee. En dat Parijs ook geen optie was.
de ene kant zuur, maar aan de andere kant heel blij. Ja, kijk, als je hier een pols hebt of hier knieën, dat is niet goed. En ik wil mensen niet aanmoedigen om daar doorheen te beuken. Maar sommige dingen wil je niet doorheen beuken en dat is dit er één van. Ja, precies. Dat scheelt echt nog. Weet je, in Tokio had ik het gevoel van dit moest zo zijn. Van dat Kimman in het Japans betekent Goldman. Zeg maar, dat verzin je niet. Dus dat ik daar dan ook nog goud win. En nou, dit keer mocht ik niet zo blij. Misschien nog nu voor de finale, joh. De koning, BMX, fantastisch. Ik ben er weer emotioneel van. Je bent Olympisch kampioen. Nou jongens, ik kom de plaats voor nu. Marius Strommers, tweevoudig Olympisch kampioen BMX, die zei: You don't live at the mountaintop, you only visit it. Dus daar heb ik al vaak aan gedacht, van ook als je goud haalt, dan natuurlijk leef je even een tijdje op een roze wolk. Ja. Maar op een gegeven moment gaat dat ook weer terug naar normaal. Ja. En nu, stel Parijs was heel goed gegaan, dan had ik misschien 2 weken, of een paar weken, misschien een paar maanden op een roze wolk geleefd. Maar op een gegeven moment gaat het ook weer verder. Ja. Dus, wat ik zeg, relativeren is dodelijk, dus ik wil niet alles kapot relativeren. En ik ben sporter en ik wil niks liever dan hard fietsen. Maar ja, de rest van mijn leven gezond zijn is ook wat waard. Nou, dat is alles. Ja. Justin, ik wil even vragen of jij de omroepen van vroeger na wil doen. Oui, Michel. Straks als we in de 5 zitten. Ja, dat moeten we gewoon straks doen. 1 tegen 1 dan. Ja, straks gaan we gewoon een wedstrijd doen. Gaat gewoon. Wie tegen wie, dan gaat Justin gewoon omroepen. Moet ik de microfoon even pakken en dan kunnen we los. Wel echt zo, hè? Wat voor mij niet veel hielp, is als je tegen een lamp loopt en denk van oké, wat wil ik met mijn leven? Welke kant wil ik op? Volg je hart, volg je instinct. Als je onderbuik constant zegt dat je iets moet doen, ook al verklaart heel de wereld je gek, probeer het gewoon. Denk gewoon aan wat deed je toen je 7 was. Gewoon voordat je de stress hebt van belastingen betalen, hypotheek, boodschappen doen. Gewoon op het moment dat het leven gewoon heel simpel was, wat vond je op dat moment leuk om te doen? Waar ben je enthousiast van? Wat is de ware jij voordat de buitenwereld je in een keurslijf vroeg? Ja, probeer gewoon zo dicht mogelijk bij jezelf te blijven. Hallo jongens. Kennen jullie de jongen die daar op het bordje staat? Tuurlijk! Hij komt van deze club, hij is wereldkampioen en olympisch kampioen. Ja? Is er iemand ook echt fan van Nick hier? Ja, iedereen hoop ik. Ik ben gewoon van iedereen fan van Tim Noah. Ja, hij kan gewoon heel goed fietsen. Nou, omdat hij heel goed in BMX is en omdat ik het zelf ook doe. Dus dan. En dan nog steeds loop je vaak genoeg tegen een muur aan. Of raak je de weg kwijt. Maar ik raak liever de weg kwijt op mijn eigen pad dan de weg van een ander. Dit is wat je doet als sporter. Je hebt het niet eens door, want je bent druk met jezelf. Met presteren, beter worden, strijden met anderen en met jezelf.
Dus heb je het niet door dat dit is wat je doet. Het gaat buiten je om vanzelf haast. Soms kom je er jaren later pas achter wat je hebt gedaan. Maar dat ik gewoon jong was en dan zag ik een filmpje van Cas. Want wij trainden toen nog niet samen. Ja, toen was ik wel fan en nooit zeg maar voorgesteld dat ik met hem zou trainen. Maar dit is wat je doet. Mensen aanvoelen. Hoop bieden, saamhorigheid. Mensen samenbrengen, afleiden en iets bijbrengen. Laten zien hoe je ergens voor kunt gaan. Dat vuur dat bijna 100 jaar geleden ontstoken werd in Amsterdam, dat de wereld over is gereisd, maar nog altijd brandt, dat soms smult, soms oplaait, maar blijft branden, zodat wie wil zich eraan kan warmen, zodat wie wil zich erdoor kan laten aansteken. Want je vergeet het misschien soms, maar dit is wat je doet als sporter. One day I want to be like him. We hebben de elementen. We hebben eerst brandstof. We hadden daarna zuurstof. Hitte en dan ontstaat vuur. Onze sporters gaan Nederland vertegenwoordigen op het mooiste en grootste sportfeest op deze planeet. En dat zijn de Olympische Spelen. Het vuur wat jullie hebben gevoeld bij onder andere Niek Kieman en hopelijk bij vele andere sporters, dat gaan jullie ook ervaren in het Team NL-huis. Waarin werelden bij elkaar komen en waar we de passie voor sport met z'n allen kunnen gaan vieren. Wil jij niks missen van onze topsporters tijdens de Olympische Spelen en een uniek kijkje achter de schermen krijgen in Parijs? Volg ons snel en mis niks van Team NL. Ik ben een vlag. Dat zijn de shots, Ruby. Ja. Waarom heb je geen Powerade van? Doe even natuurlijke reclame dan. Ja, goed zo. Kom Niek, je kunt het. Kom Niek, je kunt het. Kom Niek, je kunt het. Yeah, buddy. You got it, Niek. Yeah, buddy. You got it, Niek. Yeah, buddy. You got it, Niek. Zo'n practice issue. Ja. En die heeft hij al.